En uiteindelijk liep het erop dat de politie een van de dieren te pakken had. Denk je, het liep was een heel verhaal onverhaal. Dat er vannacht inbrutsen is bij de fietshandel op een jouwer is goed te zien. Ze binnen met grof geweld door de vaart doorkomen. Mijn grote koevoet of zo hebben ze ertussen zitten en die hele door die hebben ze verseerd. Op het moment dat er riepen wie hebben ze daar op maat een planken tussen zet. Dat wist ik dat ze het net voor de eerste keer dienen hadden. Zodat de door net weer tegen ging koen en dat zij echt even flink shoppen kon. Er is voor €30.000 een racefietsen, mountainbikes en elektrische fietsen meegenomen. Ze weten precies wat ze hebben. De allerduurste hebben ze staan litten. En heel gericht in de prijsklasse tussen een prijsklasse tussen €800 en mijn racefietsen tot een €1600 hebben ze meegenomen. En dus het is voor hun waarschijnlijk gewoon de courante handel wist wat zelf wel makkelijk protesteren is. Het alarm gaat vol aan, maar als de politie er is, binnen de inbrekkers al voort. Wel bleef de politie alert op busjes in de omkringing van een jouwer. Toen zij op een gegeven moment de A6 opreden, zeggen ze in de vierde een busje snel voortreden wat ik uit de richting van Jouweren kwam. Nou, daar ben ze achteraan gegaan. Dat ging vrij snel. Toen ze erachter kwamen, toen sloeg het busje aan richting Sint-Niek, richting Vollegeer. En dat ging met behoorlijke snelheden. Dan hadden ze een stopteken gedaan en op een straatweg bij Vollegeer, dan is die auto stilstaan bleven. De dwarten ben niet op hem gegaan en dan ben vervolgens met 2 man uit die auto spatten. Die ben bij een boerderij, ben ze achter de boerderij te lang gekomen. En vervolgens ben ze daar de landing genomen. Nou, dat is voor u reden om de zaak daar te bevriezen. Want ja, er ligt een politieauto onbeheerd achter en er ligt de auto achter. Eigenlijk net wetende wat er toen aan de hand was. Ja, al snel bleek dat de dashboard helemaal iepenbrutsen weer van dat busje. Dat geen sleutel in het contact ziet en dat de auto mogelijk van diefstal afkomstig weer. En achter in de laadbak troffen ze 20 nieuwe fietsen aan. En we hebben volgens mij bij mijn collega's het gebied niet weg. Nou, helaas hebben ze net een ontreffen kennen. We hebben wel de hele maanden nog alert geweest op bepaalde meldingen of tenminste daar in de omjouwing omzocht. Omdat de meesten die wien smarrig. Ja, en je weet er nooit wat de meesten doet. Krijg dat wij voor deze reportage opnames maken bij Vollegeer, treffen wij een vertocht persoon aan. We bellen je de politie. Do you have any form of identification? The passport. De politie onderzoekt of deze man wat met de stellerij te krijgen had.